Welkom dames en heren bij weer een nieuwe aflevering van De Passie Van. In dit programma laten we u gewone mensen zien. Gewone mensen met een bijzondere hobby of die een speciaal of apart beroep hebben. Kleurrijke mensen of juist de vrijwilliger achter de schermen bij de vereniging. Geniet van deze aflevering en bedenk, het kan zomaar uw buurman of buurvrouw zijn. Blijf dus kijken. Ik ben Kiki Smits, ik ben 22 jaar en ik maak zelf sieraden. Ik studeer nog, ik studeer stedenbouwkunde aan de NHTV in Breda. Dat doe ik 5 dagen per week. En daarbuiten maak ik dus de sieraden. Ik ben nu een armband aan het maken. Dit is dus het rijgen van kralen, maar een armband kan natuurlijk op veel manieren worden gemaakt. Deze armband is ook geregen, maar die zit op elastiek. Deze armband is van leer en die is geplakt aan de uiteinden en kan die worden vastgemaakt. Deze armband is geplakt en is het vol met Swarovski-steentjes. En deze armband is gevlochten, wat erg tijdrovend is. Zo'n 6 jaar geleden ben ik begonnen met het maken van sieraden. Het kwam oorspronkelijk uit een idee dat ik eigenlijk niks te doen had en een paar kralen zag liggen. En toen dacht ik van, hé, ik ga eens een keer een ketting maken. Totdat iemand zei, mag ik die ketting kopen? En toen had ik zoiets van, nou, van mij mag het wel, maar waarom? Toen heb ik hem verkocht en toen zei nog iemand anders, ik wil ook een ketting van jou. Toen heb ik er nog een gemaakt. En zo ontstond er eigenlijk dat meerdere mensen kettingen van mij gingen kopen. En zo werd ik ook steeds groter en steeds meer ging ik maken. Toen kwamen er dus de parties bij, de kinderfeestjes bij, workshops bij. Eerst begon ik te verkopen met kettingen aan mijn vrienden, familie, kennissen, vrienden van mijn ouders. En steeds meer groeide dat door naar mensen die kwamen aanbellen, vroegen om een ketting. Mensen die mij opbelden, mensen die mijn site bezochten en daar een ketting bestelden. Ook lever ik aan winkeliers. Deze kettingen passen dan precies bij een kledingstuk en zijn allemaal uniek. Ze zijn allemaal apart gemaakt en allemaal handgemaakt. En ze passen bij elk kledingstuk perfect. En workshops geef ik ook. Een workshop kan maar gegeven worden met een vrouw of 5. Want ik heb hier maar een kleine ruimte. Maar het is altijd heel erg gezellig. En vrouwen worden er ook stil van. Ook iets wat niet vaak gebeurt. Vrouwen kiezen dan vaak een sieraad uit naar keuze. En maken die dan hoe ze willen. Naar kleur, naar materiaal, naar vorm. Het is altijd een heel gezellig uitje voor verschillende vrouwen. Met zussen, met familie. Het kan heel gezellig zijn. Ook hebben we dit in de vorm van een kinderfeestje. Bij een kinderfeestje ga ik naar mensen thuis. En daar wordt een kinderfeestje gegeven door een kind van 6 jaar tot 11 jaar ongeveer. Ouder kan natuurlijk ook. Maar onder de 6 jaar wordt het moeilijk. Maar dat is altijd heel leuk en heel gezellig en de kinderen zijn altijd erg enthousiast. En daar gaan we dan naartoe en leggen we alles uit. En gaan we samen met de kinderen een heel mooi sieraad maken, wat altijd erg goed lukt en erg in de smaak valt. Wat ook erg leuk is om te doen, is een sieraad maken voor een bruidje. Ze komen dan naar mij toe met een of bruidsjurk of foto's. Waarna ik samen met het bruidje ga overleggen of het een ketting wordt, oorbel erbij, armband erbij, glinsterend of niet. En natuurlijk moet het mooiste zijn wat ze ooit hebben gedragen, want het is wel hun bruidsdag.
Deze ketting heb ik ook gemaakt. Een paar weken geleden gaf de Close Harmony groep Confetti in de Schouwburg in Venray een concert waarbij ik alle sieraden heb ontworpen en gemaakt. Dit is onder andere een ketting die daar tevoorschijn is gekomen en die ze hebben gedragen. Hij maakt geen kans bij mij. Jong of oud, hebben volkomen fout. Ik wil vlees, daar zet ik de nagels in. Ik wil biceps. Een aantal jaar geleden is me ook gevraagd om de sieraden te maken voor Dancing on Ice. Een programma waarin bekende BN'ers leerden schaatsen op de Nederlandse televisie. Hier moest ik toen tientallen kettingen per week af hebben. Dit heeft me erg veel tijd en energie gekost, maar het was wel erg leuk om te doen. Het waren kettingen die heel erg uitgesproken waren, met veel bling bling, veel kraaltjes, groot waren. Dus het was een erge uitdaging om deze te maken. De meeste mensen zouden deze ketting ook niet normaal naar hun werk of naar een feestje dragen. Maar juist voor zo'n mooie show was het geweldig om te doen. Om mijn sieraden te verkopen sta ik ook vaak op fairs. Hier stal ik al mijn sieraden uit in een mooi ontwerp. En kunnen mensen langslopen om ze te kopen, te passen en aan te raken. Maar ik heb ook een eigen website, madebykiki.nl. Op deze website kun je lekker rondsurfen, kun je kijken naar de mooie sieraden die ik maak, maar je kunt ze ook bestellen. Toen ik begon met sieraden maken, haalde ik mijn kralen op beurzen, kleine standjes in winkeltjes. En haalde ik ze echt per stuk, per 10. In ieder geval niet veel. En waar ik ze nu in koop zijn op grote beurzen, op internet. En nu koop ik ze echt per honderden in. Ik heb wel honderdduizenden kralen in voorraad. En elke maand komen er weer honderden bij. De kralen verschillen dan ook van vorm, van maat, van kleur. Zeg maar een kleur en ik heb ze wel in de kast liggen. Van elke kraal die ik in mijn kast heb liggen, weet ik wel dat die er ligt. Ik ken ze allemaal, ik heb ze allemaal zelf ingekocht. Dus als ik een ketting maak, dan denk ik ook meteen van hé, die kraal wil ik erbij hebben, die kraal. En zo maak ik dan een mooie ketting. De basis voor de meeste sieraden is gecoacht staaldraad. Dit is een staaldraadje waar een coating van plastic omheen zit. In zo'n armband zitten verschillende soorten kralen. Net zoals je hier ziet. De eerste is een glaskraal. Je hebt metalen kralen, kunststofkralen, houten kralen, keramieke kralen. En je hebt natuurlijk ook de rocailles, de kleine kraaltjes. Een ander materiaal wat ik ook gebruik voor het maken van sieraden is waskoord en leerveter. Mijn voorkeur gaat steeds meer uit naar natuurlijke materialen. Vooral omdat deze duurzaam zijn, maar ook goed in onderhoud en lang meegaan. Ik lever daarom uitsluitend ook hoogkwaliteit sieraden. Een ander materiaal waar ook heel veel mensen fan van zijn is jasseron. Door de geschakelde metalen elementen krijg je een heel mooi effect bij elke ketting. Omdat ik de kwaliteit van mijn sieraden heel erg hoog heb staan, heb ik nog een tip voor alle vrouwen. Spuit geen parfum op de sieraden. De kralen kunnen daardoor aangetast worden door de parfum. En die kunnen dan verkleuren of afbladderen. Soms loop ik op straat en zie ik mensen die mijn sieraden dragen. Dat is best wel een kick om zo je sieraden rond te zien lopen. De meeste kettingen worden wel een paar keer verkocht. Maar natuurlijk zijn bijna alle kettingen uniek.
De meeste vrouwen komen hier met een kledingstuk, een jurkje die ze nieuw hebben en willen daar een uniek sieraad bij. Dat kan natuurlijk. Daarom ga ik dan met de vrouw op zoek naar leuke kralen, leuke materialen en vormen samen een mooie, unieke ketting. En ondertussen heb ik weer een nieuwe armband ontworpen en gemaakt. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van De Passie Van. Kent u ook iemand in uw omgeving die een passie heeft? Een verzamelaar, een knutselaar, een natuurfreak, een kunstenaar of iemand die zijn werk als passie heeft? Geef deze persoon dan op aan de redactie van Pil en Maas TV of Weekblad Pil en Maas. Tot de volgende Passie Van!